Een massa leerlingen met ballonnetjes, vlaggen en spandoeken stonden klaar om Werner Beijers te verrassen. Voor Beijers zelf is dit de perfecte afsluiter van zijn carrière. Iets wat geëmotioneerd zwaait hij zijn leerlingen uit. Dat pakt naar uw hart, echt waar. Het is zoals ik daarnet gezegd heb, je geeft veel, maar je krijgt zo ontzettend veel terug en dat wordt vandaag even versterkt. Werner Beijers was een directeur met een groot hart. Toch heeft hij in zijn carrière ook een enorm dieptepunt meegemaakt. Na een dodelijk ongeval met een van zijn leerlingen. Wij hebben inderdaad als school nog niet zo lang geleden een ervaring gehad. Die een directeur die niemand wil meemaken en ook ouders niet. Als je een leerling verliest, dat is het ergste wat een school kan overkomen. En wat ook uiteraard de betrokken ouders en familie kan overkomen. En dat zijn zware momenten. Maar ik denk dat je dan ook als school moet kunnen staan. En daar speel je dan als directeur ook een rol in. De laatste jaar studenten kennen de directeur al vanaf het begin van hun schoolcarrière. Voor hen was hij een directeur die iedereen apprecieerde. En daarom verdient hij deze verrassing zoals niemand anders. Ik vind dat een hele goede directeur, heel aangenaam. Hij was een heel attent persoon, een warm persoon. Dus het is fijn als ze hem als directeur te hebben. Het is altijd elke leerling te appreciëren. Zijn collega-directeur Walter de Raad zal zijn rechterhand hard missen. Niet alleen als collega, maar ook als vriend. Ik ga hem enorm missen. Dat zal zeker zijn, ja, ja. En ik hoop dat ik hem geregeld nog eens kan opbellen om het een of het ander, om raad te vragen. En ik ben er zeker van dat hij nog geregeld hier op school zal arriveren. Daar ben ik gerust in, ja. Na het lied wordt Werner Beijers door een erehaag gemaakt door de leerlingen zelf naar de school geleid. En daar kan je nog wat nagenieten van deze bijzondere dag.